Sjonger Pieter Wilkes wie als jonkje al een grut leefhaver van de veskes van Cornelis Vreeswijk. Deze Nederlandse troubadour groeide in Zweden uit aan nationale held. Wilkes zette Vreeswijk-lieden oer in het Friesk, maakte een cd en een theaterprogramma. Dit jaar waart er uitnoegen om te spelen op het Cornelis Festival, dat nog alle jaren in Stockholm houden wordt. En Omroep Friesland reizigen mij en mij, op ziek naar het Zweedse Cornelis-verhaal. Jag är en gammal trubadur som duger just till ingenting. En zwalkje als apatelin de hele ieder oer. Jag sjunger mina visor små för vem som gitter höra på. Jij mijn levensfilosofie op deze melodie. Duger ingenting. Ta med dig dit du går. Nee, du nimmst weer niet maar als naar de hemelmast. Petrus vredet net hoe rijk als het best. Als bij hem voor de poorten stiert. Du nimmst weer niet maar van was je garde hast. Oer het graf is alles dags verlend. Skinkert een goed doel en oors de band. Du nimmst weer niet maar van was je bijna schrabben hast. Dat je uitnodigen wordt voor zo'n festival, dan moet je dan in Zweden dan. En ik ben nog nooit in Zweden geweest. Dus dan wil ik zeggen dat ik wat meer schenken van het land. Wat mensen moedje kan die mij wat vertellen kunnen over Cornelis Vreeswijk. Wat voor man wie het, wat budget hij in Zweden. Dat vind ik heel fascinerend. Hij is hier als jonkje van Gietje komen. Als Nederlands jonkje. En waarom is hij in Zweden dan zo enorm populair en wordt hij zo gewaardeerd. Het was zoveel mogelijk brouwers van het land, van de mensen. Om de veskes beter te begrijpen, hij komt Cornelis Vreeswijk beter te begrijpen. Als je met oorzettings bezig bent, dan komt heel veel dingen tegen en dan denk je van ik maak je het samen. Ik maak dan een Fries veske worden. En dan klapt het veske wel, maar is het wel een echte oorzetting. En ik wil daar nog maar drogen, niet maar die oorzettingen. Dus ik hoop dat ik met de informatie die ik nu krijg, het beter doen kan. Jag föddes bland duvor Felicia, jag föddes bland duvor. Här finns bara gruvor Felicia. Cornelis Vreeswijk? Sorry? Cornelis Vreeswijk? Yes, I know Cornelis Vreeswijk, yes. Okay. You can sing a song? No, not me. You know, But I like know a it. lot. We know a lot of Cornelius was one of our greatest. What do you call them? Singer-songwriter poets. Yes, poets in our time, and he did a tremendous work with coming from Holland and doing the Swedish language. He almost invented new things in the Swedish language, and so that's in his poetry. He was a perfect poet.
Okay. And he also lived as a perfect poet because he ended with tremendous problems with the Swedish tax system. Yeah. You know, he liked to live hard, a lot of booze, and going out tours in Sweden, playing and getting the money in the pocket, and then using the money the same evening, and then the tax system came a year later. Well, you have to pay tax for what you earn, you know. I spend every penny. Well, that's a shame. Yeah, but that's I think if you're a good poet, you can live that way. But you should be free from tax. I think so. Yeah. Ik ben amper een dag in Zweden, maar nu al kan ik mijn Cornelis inhoud wel begrijpen dat er hierheen hoort. Die een taxibedrijf en kwam in Zweden door de Jaguar van een klant die het naar Zweden verhuisde hierheen reed. Hij werd direct verkocht. Cornelis wie door Tolve. Hij vertelt daarover in een documentaire uit 1985. Die wordt maken terug Agneta Brunius. En met haar ga ik als eerste aanpraat op het eiland Ternö, op de Zweedse zuidkust. Hello, Peter. Welcome. Nice to meet you. Welcome to the paradise. Thank you. Yes. Thank you. It's the absolutely best spot of Sweden. Okay. And the sun will shine for you. It's now 22 years since he died. Yeah. He was 50? Yes. Yeah? And a couple of months. Well, this year I will be 50. Oh, yes. Yeah. Oh, yes. Please stay alive. I try my best. He wasn't singing about, he was singing as he was. Do you understand? Everything came so deeply from him. And then he had beautiful eyes. Faller daggen förutan ljud och gräs och blader blir våta. Och varje morgon står solen brud fast inga brudsalm I'll show you something. You recognize that man? Sure, yeah. This is from 1985. Yeah. And here is his famous tattoo. It's a tiger. He had it done one night after lots of drinking. And then it took such a long time because it's rather complicated tattoo. And it hurt so awfully. And then he was supposed to come back and make the ears the next day, but he didn't. So this tiger has got no ears. A tiger with no ears. There are also a lot of drawings and paintings. Yes, yeah? I made them. You made them? Yes, because I am an artist. I have a 6-year education as an artist, so that's why my real profession. And yes, I've made drawings of him, and I have made big painting bought by the National Museum. Här finns bara tomma glas och en öppen grav. In this program I have some very famous and respected artists telling something about Cornelis. The first one, Povel Ramel, he's dead now. He was monument. And this is the pop idol. He is still a pop idol and this is Björn Gilson Lind, and who made this Bellman album together with Cornelis. Du ligger utan blus och kjol med läpparna mot mitt öra. Tala nu allvar. This is, I think it's very important to learn something about Cornelis, is how he learned to speak Swedish. And he's telling us about this here. He says that he was 12 years old when he arrived with his parents. It was after the war. And Jo, jag var väldigt ambitiös, det var jag. För att det plågade ju mig att inte kunna förstå min omgivning. Det har jag bestämt minne av. Jag var våldsamt frustrerad ibland och inte kunna förklara vad jag ville. Man skulle fråga om någonting. Ja, jag ska tala om för det att jag satt och skrev av alltså ord för ord det jag skulle ha, det jag hade i läxan. För att kunna återge det
Så du lärde dig det utan till? Ja. Jag visste inte vad det betydde. Lärde du dig att uttala språket, uttala orden? Ja, det lärde man sig utav kamraterna. Och så läste man då serietidningar. Det var väl den största hjälpen. I started in 2002 with translations of his Swedish songs, and that was very hard because I don't understand any Swedish. I think So it would be hard even if you have understood Swedish, because his language is awfully rich. Yeah, I think so. Yeah. I bought a dictionary, a Swedish dictionary, and I translated word by word, and that was we say monnikenwerk, work for monks. It's very, very ambitious. Yeah. And but my first song was Eenvaardig Troubadour. Mm. Yeah. Mm. And I think it took me a year to translate that song and to make a translation that it's also in Frisian, a good lyric, a good song. Mm. And then I took another song. De dauwe valt, de zinnen gaat, en in mijn kennis nog jaren. We lezen eken en bezwet onder de sterren te jaren. En doos was ernstig, zuiver mooi twang. Ik in saluitje om dien gezang. Maar tere versjes die het meer uitje, waarom was die net maatje? De dauwe valt, loopt stil uitgeer, en al wat green is, wordt deze. Thuis schijnt te zinnen, u zo de leer, jongen wij boetelijk en bezig. Het hart wil staan een enkele dag, maar het is ons examen waar. En liet die liefde die vallen, dan was het beter als gallen. Kom uit die droom, mijn leven drink. Wat ik zeggen wil, is wichtig. De liefde is een speciale wijn. Drink hem stil en voorzichtig. Du moest hem proeven met in verstand. Als stiert in het zat, in de brand. Ons is de ei van een siske. Wat lege flessen en jiske. He has made our Swedish richer by using the Swedish words in his own way. And he didn't know which words were old-fashioned or new words. Yeah. So he found words that we might have forgotten that sounded very, very nice to him. A word like getting honung. Getinghonung Provençal. Yeah, he uses yes, that yes, kind a of combination. Yeah. Yes, and as you know, the geting is wasps. Yeah. They don't collect honey. No. It's one example of how he made new words. What does he mean by that? I wish we could ask him. I don't dare to tell because it might be wrong. No, but he uses this. He uses this more than one time. Very often he makes these combinations because people should listen. You know, otherwise, if you are used to words, you listen, and then suddenly comes something special, and then you get more awake. Yeah. Felicia försvann.
säga adjö. Vi måste alla dö. His last year was awful because he was very sick. You know, he has got diabetes. And then cancer on his liver as well. He didn't need the sticks. He could have tablets. But you know, Cornelis could not live a regular life. He couldn't eat at the same time in the day. He couldn't. So he was not nice to his diabetes. He loved ice cream, and he'd take ice cream with chocolate, and then he took 2 extra tablets. And I said, God, you can't do like that. And then he died on the 12th of November, 87. And I miss him so much. It's 22 years now, and I still think of him lots of times every week. But after 5 years, it faded out. And I can just talk to him like this. Somliga går med trasiga skor. Säg vad beror det på? Gudfader som... Zweden is rijk aan marren en woorden. En jongens. Meer dan 1000 jaar geleden hier het Zweedse hof al eigen troubadours, skalden, die de geschiedenis in liedvorm vertelden. Krekkers bijgelijks de Friese dichter Bernlef. Ook nu is hier nog een eigen cultuur van jongens die met haar gitaar het lippen beskagen. Een van de grootste is Evert Ljusberg. Hij bij 20 doet er voor het eerst maar kanelen spelen. We treffen hem bij Anders Karlsson, een oren Zweedse troubadour die ik ken van Pijadai in Drachten. Het is al laat. Als we in de buurt van Christine gaan aankomen bij zijn simmerhuisje diep in de Zweedse woorden. Hello. Peter, Evert. Nice to meet you. Yeah, that's you. Okay. Hello, Peter. You Hello, guys. Anders. Yeah. Hoi. I was a big fan of Cornelis, you know. He sang like no one had done before. Of course, jazz singers and blues singers did that, but not in Swedish. I should have a couple of beers. I think so, yeah. We like it. Yeah. We like it very much. The right-wing people, you know, the bourgeoisie didn't like him. Of course they didn't, because he took part for the downtrodden, you know, like the whores and the drunkards and the junkies and yeah. And of course they didn't like that. He was singing about the poor people, the people who were outside of the community, you know. And, yeah. Of course they didn't like that. He was telling the truth about what society is about, you know. It's a few people owns the country and the rest of them slave for them, you know. Yeah. I don't know if you would call him a socialist, maybe more like an anarchist or free thinker, you know. Nu faller natten, nu faller bomberna. Nu brinner barnen i hekatomberna. No one really knew the guy, you know, but because this was a man who knew what integrity was. Yeah, hard to get it inside. Yeah. Yeah, but yeah, I knew him all right. You played with him? Played with him, yes, a couple of times. Okay. Folk singing was very big, you know. Yeah, very popular, and that was the guy who made it popular. You see the poster over there? Because he brought something new into the way of singing, the troubadour singing. You know, he brought the blues into the way of singing. You know, stretching lines. You know, and you thought almost when he was singing, he's not gonna make it within the beat. You know. Yeah. The blues is the blues. Yeah. That's the blues feel. Blues feeling, and yeah. Tidpunkten för avfärd är ännu ej bestämd. Lever alla gamla ångbåtar som seglar alltjämt. Great guy. And a great poet. Well, shall we play something? Yeah? I'd love to, yeah. Okay. Okay.
Här sitter jag på en soptipp och skådar mig dystert kring bland trasor och tombuteljer och många andra ting. Det tillrar en tår på kinden. Jag fylls av melankoli. För var dag blir det bättre, men bra lär det aldrig bli. För var dag blir det bättre, men bra lär det aldrig bli. Bacteriën en bacillen, in elk gootje, in elk hal. Jo kennen ze net zien, maar ze binnen er weer wel. Van de ene een slimme ziekte, van de oren voort maar de. Wordt elke dag beter, maar goed wordt het niet. Wordt elke dag beter, maar goed wordt het niet. Bacteria and viruses are crawling everywhere. Citizens, you can't see them, but they are still there. They might give you AIDS or flu from some bird. Medication will make you better, but never ever cured. Medication will make you better, but never ever cured. Okay, yeah. Voor de meest slimme ziektes heb ik een spuitje gehad. Ik kan samen uit vakantie naar een vier en exotisch land. Maar radioactieve jukte is slimmer als het lot van thee. Wordt elke dag beter, maar goed wordt het niet. Wordt elke dag beter, maar goed wordt het niet. Als ik ziek ben, wil ik een dokter en dat vindt me maar wel leuk. Maar radioactieve uitslag en radioactieve jook, daar bestaan geen pillen tegen en het helpt niet wat je doet. Maar misschien wordt het morgen beter, maar het wordt ook nooit goed. Maar misschien wordt het morgen beter, maar het wordt ook nooit goed. Oh my God. So we have it in Sweden. Het wie een mooie jong, mooie soort willen, muziek en drank. Cornelis mocht trouwens ook graag voor een feestje. En dat dronk ik wel eens wat uit de haan. Dronken achter het stuur, knakken in de kroeg. Of die keer dat er 2 vrouwen oppikte. Dus die blikken dat het travestieten waren. Hij skopte ze letterlijk de deur uit. En Kees, want ze nemen ze hem hier vaak, mocht weer een paar weken zitten en de media vonden het machtig. Joet rieden we naar Almelo. Hier is Cornelis zijn zoon Jack, die ex-jonger is, aan het werk in een opnamestudio. Ik ben eens wel benijd hoe het is om zoon van zijn huid als Cornelis te wezen. Hey. Oh. Jack. Hey. Pieter. Hey. Leuk. Ja. Ja, kom binnen. Natuurlijk, ik denk wel veel aan hem. En wanneer hij vader was hij een goede vader. Maar ja, hij was altijd niet zo veel thuis, hè. Dus ja, ik kom er niet van los, hè. Want ja, als ik thuis ben, dan denk ik aan hem. En als ik werk, dan word ik natuurlijk aan herinnerd, hè. Dan kommer aldrig mera hem. Ja, het is wel geen voordeel zo, hoor. Wat ik doe als ik een nieuwe plaat kom, dan word ik natuurlijk met hem vergeleken. Dus daar kom ik nog nooit van los. En dat is niet leuk als je een artiest bent en je wordt met hem vergeleken. Dat is, ja... dat is onmogelijk, joh. Dat is moeilijk. Maar dit is je eigen studio hier? Ja, dat is, Lou, dat is zijn studio. Dus, maar hier hebben we dan de laatste 2 platen hebben we hier gemaakt. Oké. Dus we zijn niet zo'n fan van digitale... Nee, wij gebruiken ook zoveel mogelijk analoog. Ja? Ja. Leuk. Ja. Ja. Ook een stoel. Ja, oké, wat leuk. Mijn vader dronk ook veel. Te veel. Ja. Omdat hij het lekker vond. Het levensgenieter was. Was ook een muzikant.
ik ben uiteindelijk ook toch maar muzikant geworden. En ik drink ook wel eens wat te veel. Ja, oké. Nee. Ja, ik heb dat nooit... natuurlijk, ja, ik weet dat mijn vader te veel dronk natuurlijk. En als hij wat, hoe noem je dat? Als hij wat domme dingen deed, als je gedronken had, dan kon je erover in de krant lezen de dag daarna in Zweden, omdat hij heel bekend was. Maar ik heb dus, bijna 10 jaar in Nederland gewoond. Ja. Dus ik heb dat nooit opgeleefd of zo. Ja, dan in die periode heb je er waarschijnlijk niet veel van meegekregen. Nou, toen ben ik naar Zweden verhuisd toen ik 18 was. Ja. Wij hebben er ook thuis eigenlijk nooit niet echt van gemerkt. Nee. Dat was pas later dat hij zoveel dronk dat het eigenlijk niet meer, dat hij niet meer te handelen was. Ja, oké. Ja. En dan wordt het wel een agressief? probleem. Nee, hij was niet agressief, absoluut. Hij was juist heel grappig. Ja. Hij was nog grappiger. Ja. Hij was altijd al grappig, maar dan was hij nog grappiger. Ja, oké. Ja. Mijn vader die werd, wel die keren dat ik hem gezien heb, dat hij dronken was. Hij werd een beetje... werd hij agressief? Ja, agressief, ja hoor. Ja, dat is minder. Ja. Dat was niet zo leuk. Maar ja, toen was ik een grote jongen, dus dat kon ik wel... ja, precies. Ik had er geen probleem mee. Ingen orkar med dig. Ingen vill förstå att din sorg är oändlig, fast livet ångar på. Ik had natuurlijk ook anders moeten kiezen, natuurlijk. Ja, eigenlijk. Ja, maar waarom heb je het niet gedaan? Ja, dat weet ik niet. Ja, maar ik heb altijd met muziek... Ja, nou ja, precies. Ja. Je doet wat je het liefste doet. Ja. En dat is muziek. Zo is het. Ja. Was ik een misselijk, dronken en lang, zo vind ik mijn pa in de stad Amsterdam. En ik geef me net jaren hoe laat de klok slacht, terug al dat gebald en garage heel de nacht. Maar verder is het als weet ik waar, dezelfde toeristen, hier is daar, dezelfde discotheek, dezelfde doens. Dezelfde soort langs me en weer als een spoor. Ringa på Sankt Katarin, precis när tuppen går, och äta hennes bullar och ställa till skandal. Ordna med försoningen om säger nej. Det kan man inte göra i staden man säger. För övrigt är det väl ungefär samma moralister här som där. Samma fasta normer och samma sura min. Men sällan finns det någon som Ann-Katarin. Roepst in Moskou voor de grap anarchie, dan krijgt een lesje in democratie. Ze slaan die met knuppels, ze schoppen die krom, ze pakken die op en dan komt ze neerom. Maar verder is er als weet ik waar, dezelfde demonstranten hier als daar. Dezelfde soort parool, dezelfde zang, dezelfde politiehond en dezelfde twang. Här finns det ingen Wallenberg att göra grimaser åt. Men jag har sett Onassis i varje fall hans båt. Och slår upp en tidning och ser Onassis fru. Det är den gamle Walle, gå hem och lägg dig du. För övrigt är det väl ungefär samma kapitalister här som där. Det är samma finesser och samma pyntor.
Samma valuta och samma mynt. Zo is het wel, ja. Zoiets. Ja. Die jongens hebben we te gast bij Anders en Lisbeth Karlsson. Een mooi plak om te repeteren. Nog 2 dagen. Dan is het Safir, het Cornelis Festival in Stockholm. En daar moeten we het vanzelfs wel staan. Ik ben een tere, twijfelachtig figuur. Iemand die naar doren zal. Dat leuk! Dat leuk! Er zit een vogeltje in mijn gitaar. Ik neem hem zo slecht waar hij maar kan. En als hij maar ademt, dan klinkt er een snaar. En als ik erbij ben, dan grijp ik ernaar. Maar ik leeuw dat Cornelis neerste. Er zitten 2 jongen, diep in mijn bloed. Muziekjes zien leert net te keren. Hij is jong voor Cornelis. Zij zingt voor Pietje in mijn gitaar. Kunt u er horen? Luistert u maar. Dankjewel, dames en heren. Hoe dieper we Zweden inkomen, hoe meer we erachter komen hoe een mythisch figuur Cornelis hier weer. Of beter zijn, is. Ze direct mooi ons speelfilms. En met er een vermogen verdienen hebben. Waarbij zijn ideeën hier meer als een ton schuld. En dan gilt hij verschillende boeken en documentaires. Zoals deze, van Tom Aland. Cornelis var en mycket... Han var en svår människa. Jood rieden we naar Stockholm. En daar wil ik het uitvinden wat het weer is dat elke Zweed het lied sommige jaar met trassige score zongen kan. Ze nemen het ook wel het onofficiële Zweedse volkslied. Waarin opstekende skår. Sis mij weer liet dat. Gudfader som i himmelen bor, kanske vill ha det så. You're Swedish? Yeah. Yeah? You can sing with me? Yeah. A Vreeswijk song? Yeah, sure. Okay. A French song. Vreeswijk. Cornelis Vreeswijk. Oh, Cornelis Vreeswijk. Yeah, Okay. sure. Okay, here we go. Which one? Somliga går med trasiga skor. Säg vad beror det på? God fader Gud som i himmelen bor, kanske vill ha det så. Okay, thank you. Great. There's posh people and people without shoes. Yeah. No, but the real life is a heart. It's about the love. Yeah, he's very famous here. Cornelis Vreeswijk.
Yeah. Yeah, of course. Oh, how do you say that? Cornelius Vreeswijk. Vreeswijk? Yes. Vreeswijk. Ah. You know a song of him? Somliga går med trasiga skor. Säg vad beror det på? Gud fader som i himmelen bor, får sig ett gott skratt och... Okay. People don't know that he writes so much, and not just buzz. But what I think, if you talk to Swedish, Dutch, they know him as a guy who has written some funny songs, The Nosem and the Nun, and some more. But his production is much wider than that. This is Cornelis's complete work. It's one book, I think it's that one, that's his songs. But the rest is poem, short stories, and more poems. You know, he was writing and he was working all the time. Reading, drinking some beer, and writing. Excuse me, can I ask you something? You're from Sweden? Yeah. You can sing a Vreeswijk song? Vreeswijk? Cornelis Vreeswijk? Jaha, Cornelis Vreeswijk? Yeah, you know this song? Somliga går med trasiga skor. Säg vad beror det på? You're a very good singer. Good Father God i himmelen bor. You know Cornelis Vreeswijk? Yeah. You know some songs of him? Yeah. I just Somliga går med trasiga skor. Säg vad beror det på? God Fader God i himmelen bor. Kanske vi har det så. Great, thank you. Er is misschien wel eens iemand die het zei, Pieter Wilkes of Vreeswijk, dat past toch helemaal niet. Maar ja, die had er net goed bij uitdacht, denk ik. Er is altijd, ben altijd versjes van de ene taal oorzetten naar de andere taal. Dat is altijd al gebeurd, dus niks nice wat dat betreft. Maar in Friesland hebben we een periode gewoon, nou, Brel in het Fries, Dylan in het Fries, de Beatles in het Fries. Ja, ik heb daar geen moeite mee. Ik vind het alleen maar goed. Het is goed voor het Fries. Als het goed is, hè? Als dat goed is, dan is het goed voor het Fries. En het is goed voor het origineel. Dat helpt een taal weer verder en daar wordt een taal weer rijker van. Cornelis trouwde 3 keer. Zijn tweede vrouw was Anita Strandel, nog altijd een verneemd jongeres in Zweden. We treffen haar in Cornelisparken. Jonasson, Åkerlund, that's the place where he lived. So, when did you meet Cornelis? 77. 77? Yeah. Here in the old town in a restaurant. I worked with a group, 3 girls, 3 ladies, 3 damer. And we were together for about 5 weeks in that restaurant, and then we traveled all the summer in the folk parks and, you know, here in Sweden. And he worked hard, very hard to get me. I can imagine that. But I couldn't. You could not resist him? No, I couldn't. What kind of man he was to you? He was charming? Yes, very much. Charming? Very charming. Most ladies liked him? His eyes, they can turn from yellow to dark brown. You know, when he got angry, they were black completely. But he was a nice person. But he had some problems, so we couldn't live together. You know, all his wives. I was his third and last. He had alcohol problems, and it's hard, but we tried. And how long for 3 years, 3 and a half. Yeah. 3 and a half. We got married 79, and then we divorced 82. Och klänningen är ny. Herrarna, det är ju ni som tar vem ni vill ha. Bland alla kvinnor jorden runt, de har
when he was married, he was longing for the dangerous women outside, and when he was chasing the dangerous women outside, he was longing to come to the harbor of a marriage. Från Öckerloge hörs dragspel och bas, och fullmånen lyser som varen av glas. Där dansar Fredrik Åkare kind emot kind med lilla fröken Cecilia Lind. Har eren ben slut, jag weer zullen niet. Zie Jerms ben nog sterk, romantisch het lied. Verwarm het haar zin, dit is haar moment. Ze kleuren in Chester, Cecilia Lind. Men dansen tog slut, och vart skulle de gå? De bodde så nära varandra ändå. Till slut kom de fram till Cecilias grind. Nu vill jag bli kysst, sa Cecilia Lind. Pas op, zei baas Freek, ik ben al oud. Du bist zo mooi, nou maar krijgt op een vraat. Dit is wat net maaien, je riekt net op zin. Maar ik ben al haast 16, zei Cecilia Lind. De sterren verdwijnen, de maan viel zo nieuw. En het vuur van haar liefde joeg hij hem op. Ja, Fredrik är gammal, men kärlek är blind. Och kyss mig igen, sa Cecilia Lind. Okay. 3 years before Cornelis died, in 84, 85, he had no jobs whatsoever in Sweden. He hadn't made a record of his own for 3 or 4 years. Yeah. So he was past. Yeah. And on that time he went to Copenhagen. He was married with Anita, as you met. Oh, yeah. And on that time when they were married, he was sober and he joined AA but I think sometimes in that marriage he felt that, should I be a sober married man, or should I start being a poet again? Yeah. And on that occasion he left for Copenhagen and he sat there drinking and started writing, because he never writes when he was sober. And at that time I did a record with him, and I'm not regret that on any kind. After that wheel has been spinning more and more and more and quicker and quicker and quicker. So I would say he has never been as big as he is today. Yeah. No. And I think the main reason for it is that the younger people, Cornelis fans today, they are not people in my age.
It's people around from 15 to 25. Fredrik, sa jag, ge mig nu ett uppriktigt svar. Säg mig, var det guldringen som du fordom alltid bar? Nog hade jag en ring en gång, sa Fredrik, det är visst och sant. Den gick jag med till stampen med och lämnade i pant. Och lämnade i pant. Deze morgen zal ik naar Sint Jansson. Hij en Cornelis wienen een leven lang maten. Oh, you are Peter. The Friesman. The man from Friesland. Okay. Ik ga met hem aanpraten in het Cornelismuseum, want dat is er vanzelfs ook. This is from Emma School. Rapportenböcke, or what you call it. Rapportenboekje. Yeah. And this is from the school in Holland. And I want you to read some good notations from his teachers. So you can read it. Aantekeningen klasse 5. Kees kon nog wel wat meer aandacht aan zijn werk besteden. He should do more efforts. Time, yes. On his work. Okay. Kees, zijn slordigheid, he's messy. Is messy. Oh yes, I know. Kees, zijn slordigheid wordt eerder erger dan beter. I have Zingen. The... Zingen. Just a 6. Just a 6 in zingen. Yeah. And how about the languages? Frans, een 5. Dutch. Oh ja. Dutch 8, 7. Oh. Better than me. Okay. He did something definitely new. At that time we had this atomic bomb hanging over our heads. We have the problem with the Vietnam War. It was Franco in Spain. It was Algeria who just had been free. And he was the one who said and thought what we all wanted to say, but he did it. Varför vårt hus inte fick stå kvar. Jag skulle bra gärna vilja veta vad de har gjort, min mor och far. It was 66, I know. Everything was so perfect. You have to comb your hair. Okay. And be careful. And he was really a troublemaker when he came. Max van Sydow. Oh yes, Max von Sydow. And this is from the movie, which Cornelis participated in 1967. And we had, for instance, very famous actors in the movie. The Ingmar Bergman star Bibi Andersson. Oh yeah, Bibi Andersson. Yeah. Was he better than actor or? He played more or less the type he is himself. So I think it was a lot of drinking down there. You know, he earned a hell of a lot of money during his career, and somebody would have been very good if somebody had taken care of the money and done something. No, he spent it. Money makes him work. He loved money, and you know, money. He kept money either in a roll in the pocket, or he kept it in a plastic bag. You know, we are now 22 years after his death, and in the foundation, Cornelis Memory Fund, it's 24 million Swedish crowns in that, because he hasn't spent any money of his money, and that's only the money that came from record sales and so on. Royalties. Joert zal het hebben, de dag van het optreden. We bezieken nog wat te ontspannen. Zo'n weekend is zo druk
dat het net afvalt de concentratie te vinden. Je bent een samen Cornelis dwaande. Hij zou eens weten moeten. Nou ja, het was een prachtig figuur. Ik bedoel, als ik de man ken hier, dan ik heet een prachtig figuur van. Maar je herkennen wel dingen, ja. Je bent met een Einzelganger, hè. Je scharrelt wat alleen achter het leven. Je observeert wat en je maakt je eigen ding. En je wordt net altijd begrepen. Je neemt afstaan. Maar dat is eigenlijk de enige manier om het te doen. Maar hij leeft wel veel meer in extremen natuurlijk als ik dat doe. Maar ik bijvoorbeeld, ik heb inwendig een hekel aan autoriteiten en ik heb een hekel aan uniformen. En ik ken net in boppen meer veel. Ik ken me de wonderdel aan als ik denk van nou ja, het is verstandig om je maar even zo op te stellen, maar ik heb er moeite mee. Ik moet me wel inhouden. En ik ben ook een anarchist. En zo kom ik net door, maar van binnen ben ik dat natuurlijk wel. Peter Wilkens. Peter. Så här ser han ut. En äkta holländare. He comes from Friesland. Daar winnen rust van varkens in een liedje boerderij. Daar hingen ze een café en ze melken 30 kei. De ene weer bekoorlijk en de oren weer een green. De ene weer een koin en de oren is neer. Ik ben baksteen, bakker de baksteen. De schrikt van de snelheid. Ze zeggen dat ik gek ben, dat wordt nog gemak. Maar ze minnen al de rust gebak. Oké, lekker. Dan heb ik vrede voel. Ben er nog nachten, is er nog angst. Want ik ben nog stil. Verlies juist de. Het is mijn laatste hoop. Thank you. Tack så mycket. Thank you. Bye bye. Heel tevreden best voor zelfs nooit over zijn optreden. Maar wel een ervaring, Cornelis Dagen. Maar snel gaan, 22 jaar na zijn idee. En dat het dan nog zo libbert, dat het alle jaren weer uitverkocht is. Als laatste heb ik afgepraat met Anne-Christine Wennerstreum. Ze is maar de minnares van Cornelis Vreeswijk. Tussen de drie huwelijken terug kwam er altijd bij haar waarom. He want to know how the poor people live too. Yes, and he. I mean, you can see you poor people and hear, but he want to know. So he want to go down in there and see. Even if it is alcoholic or narco, what do you say? Yeah, everything, you know, because he want to write about them too. And made songs for everyone. He said to me, I am a folk singer. Så gick till vila från slagsmål och bal. Grälmake Löfberg din make. Ej mer från gräset långhalsig och smal. Hon en glor tillbaka. Hon från Dantobommen skildes idag. So, when did you meet, you and Cornelis? I met him 1967. 1967? Yeah. He lived in a house, what is it called? A house, you have it in Holland. Husbåt. A boat? Both, yeah, houseboat. You lived on a boat? Yeah. Down there, he have a table. And on this table, I'm just going around and I saw many women's names, you know. And one of them was me. So it was a man with name,
He was a compositor, Bo Nilsson, I know him. And when he get married, when she said go to marry him, so he gave all the girl to Cornelis. on this paper, you know. So I say to Cornelis when he comes there, but that is me. And so he told me how he got it. So one day he found me. So it was. He took care about you? Yeah. Little. Yeah. Nu faller daggen förutan ljud och gräs och blader blir våta. Och varje morgon står solen brud fast inga brudsalmer låter. Ann-Katarin, du ska veta att det finns en lycka och den... Cornelis, the last 5, 6, yeah, he didn't feel good. He didn't feel good. He was drinking too much. And so he didn't feel good. And he didn't want to be alone too. When he was in the hospital, I wasn't there. I was in a place to take care of myself. I had problem too, before, yes. I think it was very, very lonely. No. In 20 years, I have fixed this grave. But now you can see someone was walking there. Yeah. But since he died. And this is the stone you told me about? AKW. Can you see Not it? many know it is there. No. Silas don't know, and Ida don't. His sister don't know. Nobody knows. You can see it now? Yeah. After he died, was it very, very difficult because nobody knows me, you know. Not everybody, but I have no place for the. We can take, for example, Silas didn't know when I was. He know when I was, but I didn't was something for him. That's another question. I was not an important person. But the grave is, that was okay for them that I take care of. That was okay for them. When he died, they called me from the television company and said, this business with Cornelis dead is not just for the closest family. It's something for the whole Swedish people. We must participate in his funeral. So it was, it was like Palme has died or something like that, or a king. Or. På medeltiden la man riddarens svärd på kistan. Jag tycker Cornelis svärd är mer sympatisk än kistan. I remember him because he was a man who saw me. He came from Holland and come to Sweden when he's 13 years, and he looked upon Swedes on a very special way. And then he made the caricatures of us Swedes. En heeft nog de vier iets van, hoe Cornelis vreselijk? Nee, volgens mij bestaat hij niet. En ik denk als 10 jaar verder bent, dat die weer heel iets verder voort is. Ik denk net als het dichterbij komt, ik denk dat het alleen maar. Maar het hindert niks. He's still there. Yeah.
The big souls never die. Sommigen zeggen, leef je een eeuwigheid, maar enkel de deel is een vechtstand feit. Oren zeggen, lok vindt in een ogenblik, maar dingen krijgt niet en de oren heel stik. Leefde en hart, vijand, kameraad, wilde en rouw. Vrede en trouw. We bidden een kaart van bandjes in cemetery. Wat bedoelt je? Let us doen je. U schoft op eerder. Binnen een kaart van bandjes in cemetery. Wat bedoel je? Let us doen je. U schoft op ieder. Let us doen je. Skoft op ieder. Let us doen je. Let us doen je. Hupsaka. Kees. Thank you. Taak zo mukken.